Hey, welkom bij de video. Voordat deze video begint, abonneer gewoon eventjes. Zit inmiddels bijna op de 120.000 abonnees. Kleine moeite. Ben je nou geabonneerd? Laat dan even zo een reactie achter dat je bent geabonneerd. En dan zal ik hem een hartje geven. Like ook even. We gaan deze video voor 3000 likes. En voor de rest, heel veel kijkplezier. Ik ruik iets. Hé, hey, wat? Oh, jij bent het. Hey. Pas op. Jij moet je erom lachen. Weet je al hoe snel die bus gaat? Ja, hij ziet er heel snel uit. Van 0 naar 100 in 2,2 seconden. Oh, oké. Okay. Heftig. Hij kan max 220 en dat bereikt hij ongeveer in 5 seconden. Jesus Christ. Waar kan ik die kopen? Gast, waarom is hij zo snel? Hoe kan dat? Hoe kan hij zo snel zijn? Let op. Gast, dat kan echt niet. Deze auto is zo snel. Dit is een busje. Dus je zo snel zijn. Ja, het is mooi. En hij kan driften, hè? Oh, ik vind de nummerbord vind ik ook wel lijp. Ja, hè? Mozone. Ja, is hartstikke legaal. Vast. Ja, nee, echt. Vast. Heel legaal. Hey, kan je trouwens mij even naar de impound brengen? Ja, Makkers van Plas. Waar halen jullie dat überhaupt vandaan, dat Plas? Waarom is dat überhaupt een ding geworden, dat Plas? Oké, let me explain. Ja, dat weet ik serieus niet eens. Jullie zeggen het wel eens, maar ik weet niet waar dat vandaan komt. Nou, kijk, wij binnen Mozone, wij noemden eerst altijd Makkers van P. Ja. Toen dachten we, waar zou die P nou voor kunnen staan? Ja. Nou, toen hadden we een paar opties. Nee, eigenlijk was er maar één. We dachten gewoon aan Makkers van Plas. Het is Milio-seizoen, hè? Milio-seizoen? Yup. Weet je wat het inhoudt? Nou, het onrelevante seizoen. Gaan we dit doen, Makkers? Verdomme! Meneer, jij was kan aan de kant gaan? Nee! Ik ruik iets. Meneer! Ja, ik wil mijn motor. Ja, dan heb je pech! Zie je mijn vinger? Nee. Zie je mijn vinger? Ja. Daar ga je naartoe. Ja, wat ga je er tegen doen? Ja, wat ga je er tegen doen? Dan wacht ik. Oh, okay. Ja, daar kan ik niet zoveel tegen doen trouwens, dus. Hoe gaat het met jullie? Oh nee, nog een lingling. Hoi. Hey. Jawel. Wacht, 2 seconden, ik word gebeld. Hey Rick, je hebt me gered. Wat dan? Ja, ik was met een of andere guy en die ging als lingling tegen me praten. Dat goed. Dus dankjewel. Ik zie net dat die Hassan in de stad is, die jou tenminste geïnteresseerd was in je auto. Oh, daar ben je! Echt? Ja. Oh, goeie. Dus ik ga proberen een meeting te regelen. Ik heb alleen... Je staat naast me letterlijk. Hey. Oh. Ik had niet door de rijden was. Goed. Is dit Hassan? Nee, dit is Max. Ja. Hey, Hassan. Jij, ik hoorde dat je geïnteresseerd was in mijn auto. Nee, dit is niet Hassan. Dit is Top. Max Stevens. Yes. Nee, dan 54 boden we ongeveer was het. Wacht even, er zit even een rare man met baard tegen me te praten. Zie. Hallo. Hey. Deze man is echt een lul. Hij heeft me ooit een nummer gegeven van een agent. Hele goedemiddag, dames. Hey, goedemiddag. Kent iemand een of andere Sean? Ja! Heeft iemand een nummer van mij? Yes! Wil je Sean's nummer? Als jij die hebt, dan zou ik dat Tuurlijk. Graag waarderen. Komt-ie. Ik zal je Sean's nummer even geven. Dat is dan 06. Oké, thanks, maar je bent... Yes! Super. No problem. Joejoe. Ik heb geen idee. Ik heb Rick's nummer gegeven. Goeiedag, meneer. Ik weet niet eens wie Sean is. Wie de fuck is Sean? Dat was jij! Jij bent echt een lul. Ja, wie vroeg je ook alweer? Ja, naar een of andere Sean. Bel dat nummer op, krijg ik een of andere agent aan de lijn. Ik had geen idee wie Sean was, ik had je Rick gegeven. Ja, ik bel dat nummer op en ik zeg hallo, spreek met Sean. Nee, je sprak met een of andere agent dus. Dat was heel naar. Hey, Max. Wie is Max? Oh, dat is natuurlijk Max. Ja, deze. Normaal, sorry. Dat is gewoon om te zeggen wie is Max. Als iemand zegt Max in deze stad. Jij bent makkers, toch? Dat doe je. Kijk, die smiley op mijn hand. waarom laat je andere hand erbij zien? Dit is... Oh, dit is Hassan. Hoekeloekeloes. Kijk, kom maar mee. Ik heb even mijn handschoen aan. Kan je bukken of? Yes. Oké, dit is hem. Ja, wat was jouw bot ook alweer? Jij had een de G-klasse. Die was verkocht. Nah, dat vind ik jammer. Ik heb al Rick een paar keer gevraagd, maar het duurt lang, man. Nee, dat snap ik. Dat is mijn schuld. Dat is mijn schuld. Dat is mijn schuld. 4,50 begin ik. Dat is mijn startbord. Startbord. Nee, man. Ik kan hem goedkoper krijgen. Ja, wat is goedkoper? Ik kan hem voor 4,30 krijgen. Dat is gelogen. Hoor ik direct nog. Voor 4,30 kan je hem krijgen. En je hebt niks meer om erbij te bieden, toch? Ik heb nog een BMW'tje. Nee, BMW hoef je niet. En als ik nou hetzelfde bied. Zou je hem naar mij halen nu? Hier te back-up? Of? Ja, 4,30. Schrijf hem maar open. 4,30 vind ik wel prima. Oké, prima. Als jij het geld... We hebben hem de sleutel eens gegeven. Nu gaat hij het geld aan mij geven. Verkoop hem voor 4,30. Vind ik wel prima. Ik ga niet moeilijker doen. Weet je hoe moeilijk het is om zo'n auto te verkopen? Niemand heeft het vermogen ervoor. Ja, dat ding is bijna niet te verkopen omdat hij zo duur is. Ik verkoop hem weer gewoon rustig. Maakt niet uit. Maar gefeliciteerd met je auto. Ja, jij ook. Gefeliciteerd. Wat ga je nu kopen? Ja, even kijken. Ik ga denk ik iets minder dure auto kopen. Want ik kom erachter dat sommige gewoon sneller gaan dan deze. Ja, en dan gewoon een mooi huisje kopen of zo. Weet ik veel. Gewoon voor de flex. Echt waar, man.
zonde van je geld, man. Maar dankjewel, zoveel plezier ermee. Yo, dankjewel, jongen. En Rick, kan jij mij dan even naar de Lauwman brengen? Ja, yeah, sure. Yes, Rick, dankjewel. Bedankt voor de deal, man. Yo, no worries, man. Yo, later. Oh, ik dacht dat je... Oh. Een goeie. Van niet eens. Geen idee, nu van mij. Oh, dit is gekke hersenloze auto, of niet? Ik heb nu op de bank staan. Ik heb 513.000 euro op de bank staan. Dus ik kan wel echt alles kan. Dus veel zou ik weer de Aventador door kunnen kopen. Ja, ik heb trouwens nog een paar dagen om mijn boetes af te betalen. Het is nu de 23ste. Ja, ik weet het niet, man. Ik vind het moeilijk. Ik vind die Bentley nog steeds zo lijp. Ik wil eigenlijk een combo Bentley en Mercedes G-klasse. G-klasse zou kunnen als je... Je rijdt ook echt heel goed. G-klasse is top in het algemeen, weet je. De Luma is dan ook mooi. Maar ik vind de G-klasse, als ik nu zo naar kijk, de G-klasse eigenlijk een stuk mooier. Ik ben even aan het kijken, man, of er nog wat op staat op Marktplaats voor je. Misschien dat ik sowieso eerst even alleen de Bentley koop. Ja, die Bentley is wel niet zo snel, hè? Nee, maar... Dan die Continental. Ja, hij is wel dik. Ik zou eerst even proefrit als ik... Ja, heb ik al gedaan meerdere malen. Ik heb hem ook al gehad, hè? Ik had hem altijd in de stad, maar dat is in de tijd dat ik kut reed, weet je? Nee, ik ga de Bentley kopen. Ik ga hem sowieso halen, die Bentley Continental GT. Ja, ga die Bentley Ja, die vind ik gewoon nog steeds zo lijp. Ik ben er gewoon zo fan van. Ja, ik ben ook fan van jou, maar dat zeg ik ook niet ook, hè? Oh, je mond, jongen. Dankjewel voor het fans. Boom! We hebben hem, jongens! Ik ben hier zo fan van. Ik weet dat heel veel het er niet mee eens zijn. Maar ik vind het zo'n mooie auto. En we gaan hem nog configureren, want hij is nu oranje van binnen. Zo, dus gaan we hem gelijk even mooi maken. Van kleuren zo. Yes. Yes, we hebben hem. Mooie vrachtwagen. OMW Quick Fit. Ja, hij rijdt inderdaad niet snel. Maar ik vind het gewoon classy, weet je. Daarom wil ik hem gewoon hebben. Het heeft een beetje hetzelfde status als de Rolls-Royce, laat maar zeggen. Ja, dat, weet je. Daarom. Alleen vind ik deze 10 keer mooier dan de Rolls-Royce. Oké, bankopener binnen we even ongeveer 10.000 euro. Dan kunnen we gewoon even van alles pimpen en helemaal mooi maken. En dan kunnen we dit gewoon als... Ik hoef hem niet als snelle bak te hebben. Ik wil hem gewoon echt als classy bak hebben, weet je. Gewoon als stijl. Dat ik gewoon in stijl naar plekken toe kan. En daar is deze auto echt perfect voor. Het is echt gewoon een directeursauto, weet je. Zo'n baasauto. Eerste kleur, dat is het belangrijkste. De binnenkant omspuiten. Gaat absoluut gelijk naar wit. Dan kan nu de primaire kleur. Dan oogt alles gelijk anders. Blauw past heel goed bij Bentley. En zou je niet verwachten, maar... Is dit Continental GT? Ja. Oh, ja. Dit vind ik echt lijp. Dat is felle blauw. Deze ga ik doen. Paradijs. Oh, de grill eruit. Dat is... Je moet is wel het eruit of zwart? Wacht, doe nog eens een keer. Nee, dan wordt hij zwart. Oh. Zo. Ja. Dikke strijkplank. Zou ik dat doen? Ben jij niet blij? Ja, aan de ene kant is het wel lachen, maar... Een Bentley met een spoiler. Het is wel zonde, maar het is wel heel grappig. Ik ga het gewoon doen. Gewoon voor de memes. Ik heb het gewoon gedaan. Ik heb letterlijk een Bentley met een fucking spoiler. Dikke strijkplank erop, jongen. Ja, oké. Okay. Prima. Hij heeft gewoon een spoiler. Mijn Bentley heeft een spoiler. Wat lijf, moet je zien. Wat goed. Hier, Bentley met een spoiler. Oh, jezus. Hele gepimpte Bentley dit. Ja, ik vind hem wel lijf hoor, die spoiler. Ja, op zich, het heeft wel iets. Het is een lijf bakje. En het maakt het origineel. Dat is wel waar. Kijk, het interieur dan ook gewoon. Hoe ziek is dat? Ik vind dat zo lijf, ja, jongen. Ik vind het hout alleen niet zo ja, mooi. Deze is dat niet mooi. Okay, we gaan even nu flexen bij BP. Met mijn nieuwe bak. Ik kan ook rechtdoor gaan flexen. Er staat beeldbuis. Met een spoiler, jongen. Op zich, het heeft wel iets hoor. Het is niet heel kut. En ik heb wel een originele bak een keer. Dat is wel waar. Je ziet deze... Ja, sowieso je ziet een Bentley echt niet heel veel rijden. Ja, Bentley met de spoiler. Ik moet zeggen... Hij lijkt, hè? Ik moet echt zeggen dat die kleur echt mooi is. En die spoiler erop dan. Ik zeg het... Ik vind dat dik. Ik vind het mooi. Hij is mooi geworden. Is dit nou die ruk Chinees? Mijn Bentley is mooi geworden. Ik vind hem oprecht lijp. Hoezo? Kijk, als je hem zo ziet staan, ja, jongens. Het is toch gewoon echt een lijp bak geworden. Ik ben er echt blij mee ook. Hey jongens, ik loop nog mee naartoe. Hey Annabel. Met wie ben jij? Ja, ik ben echt tevreden hiermee. Holy shit. Hij is echt mooi. Ja, hij is lijp, hè? Ja, ik vind hem oprecht echt mooi. Ik ben echt tevreden ermee met mijn auto. Is hem leuker dan de Lambo? Als ik veel geld had, had ik hem dezelfde kleur uit gedaan. Hallo. Hi. Hey Vince. Hallo. Hey. Ja, is het Johnny? Johnny. Hi, grapje. Jou heb ik ook zo lang niet gezien. Ja, en ik wil opa Gerard zijn auto stelen. Hey Gerard. Hey Gerard. Hij ja, Johnny, wat ga je nou doen? Wat doe je dan maar, Johnny? Ik kom jouw auto in beslag nemen, want ik ben, ja, ben me nog geld verschuldigd. Is goed, die rol je daar. Die is niet hier. Neem maar mee. Laten we een groepsopdracht doen. Laten we allemaal aan de persoon links van ons een compliment geven. Dus ik wel goed schoonmaken. Doei! Oké. Vince, geef even een compliment aan. Ja, Vince, mag aan mij een compliment geven. Hey, fuck it. Hey, Vince. Echt de mooiste treksnoor die ik ooit heb gezien. Treksnoor? Treksnoor? Trekpaard. Oké, meneer die ik niet ken, maar een beetje die meeslijpt. Wissel even om. Ja. Ja. Hey, Johnny, die ik eigenlijk ook niet zo goed ken. Nee, klopt. Je hebt een mooie kapsel, die leek op mijn kapsel, dankjewel. Dank je. Pieter, je hebt een mooie potlood, zou je bij
En nu aan de rechts, de persoon rechts van je. Ja, en nu aan de persoon rechts van je. Begin bij Gerlap. Hey. Mooie schoenen. Marcus, huh? Je lijkt echt op een... Hoezo? Hoezo? Nu heb je hem al zeker gemaakt. Hey Vince, ik vond het leuk wat je laatst in bed tegen me zei. Wie? What the fuck? Wacht, wat? Hoe hoor je dat? Vince, jij bent ook mijn ex, dus wat is dit? Maar, hoe heet je? Met Mickey of zo? Hoe oud ben je nou? Wie vraagt een vrouw om de leeftijd? Ik. Hier, tegenover je. Niet heel vriendelijk, hè? Waarom hoezo niet? Wat is daar niet vriendelijk aan? Niet heel vriendelijk, hè? Hoezo niet? Jan, hoe oud ben je? Maar Jan is geen vrouw. Jan, hoe oud ben je? Hoezo is het tegen de vrouw niet vriendelijk? Hoezo is dat niet netjes? Kijk, Jan, kom eens. Ja? Ik ben een beetje verdriet. Waarom? Ik ben onbeleefd en ze zijn boos op mij. Ze zijn niet boos. Ik heb gevraagd hoe oud ze is. En hoe oud is ze? Dat wilde ze niet zeggen en ze noemde me onbeleefd. Zeg sorry. Zeg nee. Sorry, dat leer jij niet omdat je YouTuber bent. Hè? Maak een sorry video. Sorry video. Richting haar. Hele uitleg. Dat ik gewoon mijn video begin dat ik in de kamer kom. Meneer, dat keer is één. Mijn TikTok is viraal gegaan. Ja, TikTok is viraal gegaan. Ja, 30.000 in 5 uur of zo. Dan meen je. 30. Waarom denken mensen altijd dat ik op mannen val? Ik ben echt de meest hetero persoon die er is. Je lijkt op Gio Latoy in die comments. Ja, ik zag het, ja. Verder is alleen maar Jan in de comments. Jan. Heel vervelend. Ik ken deze roos niet, maar waarom spamt iedereen Jan? Hey, word even famous dan. Dan profiteren wij er ook van.